Borrow from the air. Nou, wij hebben vorig jaar ons 150-jarig jubileum gevierd. En tijdens dat jubileum hebben wij een nieuw vaandel gekregen. Na 50 jaar is het oude vaandel vervangen dus door het nieuwe vaandel. En wij gaan vandaag dus het oude vaandel overdragen aan het Limburgs Schuttersmuseum. Borrow from the air. Nou, de vaandel dat is eigenlijk een stukje identificatie van onze vereniging. Met name het nieuwe vaandel, daar is ook op te zien dus, het jaar van oprichting. Daar is ook te zien op in welke jaren wij dus het OLS gewonnen hebben. Dus met andere woorden, het vaandel is een soort identificatie van onze vereniging. Bij onze eigen vereniging zou zijn, dan zou het natuurlijk ergens in een kast op een zolder misschien terechtkomen. En daarbij denken wij dus dat het vaandel ook voor behouden richting de toekomst beter opgegeven is in het Schuttersmuseum. En daarom gaan wij dus ook vandaag vanuit de Baarloese kant met het veer de Maas over richting Stel, het Schuttersmuseum. En gaan daar ons oud vaandel overdragen aan het Schuttersmuseum.